Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan de Rubbens, presentator, en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor, nou, die gast mag het zelf vertellen. Voor dans en mijn naam is Anita Bekers. Anita, waar ben je geboren? Ik ben geboren in het Brabantse Bokstel. En daar heb ik toen ik klein was heel veel gedanst. En toen ben ik op de stoute schoenen heb ik aangetrokken en ik ben auditie gaan doen. En daar heb ik Fontys Hogeschool voor Kunsten, de dansacademie gedaan. En waar was die? In Tilburg. Ah ja. En dus lekker dicht bij huis komt dat daar. Ja. En mijn stagejaar ben ik naar New York gegaan. Zo. En daar heb ik een jaar mogen dansen met echt wel de top, zeg maar, van Ja. de wereld destijds. En hoe oud was je toen ongeveer? Toen was ik denk 20. Zo. En toen ik terugkwam, toen werd er eigenlijk meteen een baan aangeboden in Zeeland. En ik had toen geen opleiding, of ja, mijn opleiding afgerond, dus geen werk. Nee. En toen dacht ik, nou, dan ga ik daar eens beginnen. En eigenlijk ben ik hier begonnen, ook meteen gaan dansen natuurlijk, want ik was afgestudeerd uitvoerend danser. En ik ben hier gaan lesgeven en ik ben nooit meer weggegaan. Nee, uit Zeeland niet. Uit Zeeland niet Dus meer. eigenlijk ben je ook een zebra. Ja, Net bijna als wel, hè? ik. Ja, Heel Brabander. ja zoiets, hè? En wat voor werk deed je dan? Ik gaf les in, ja, maar waar? In Vlissingen, in Middelburg, op een gegeven moment in Oostburg en in Hulst. Dus ik maakte soms een heel mooi rondje, Zeeland. En ik woonde in Vlissingen. Oké. Ik ben ook op een gegeven moment als consulent amateurkunst voor dans bij de provincie aangesteld. Provincie Dat werk Zeeland, heb ik 10 jaar mogen doen. Dus echt beleidmatig voor Oh, dans dus die en kant ken je kunsten. ook? Die ken ik ook. En toen begon het hier, het avontuur in Oostburg eigenlijk. Ja. Hè? Ja. En hoe ben je dan zo in Oostburg beland? Ik gaf hier les. Ik ben destijds aangesteld door Toonbeeld, want die hadden toen nog een dependance hier in Oostburg. En die zit nou in Terneuzen? Die zit in Terneuzen. Toen ook al hoor. Maar de dansafdeling was hier piepklein eigenlijk. En ze zochten iemand die dat weer terug op wilde bouwen. En dat heb ik gedaan. En toen moest ik een keuze maken van waar ga ik eens wat meer uren, want je sprokkelt altijd een beetje je uren bij elkaar. En toen is dat eigenlijk Oostburg geworden, omdat dat hier in Zeeuws-Vlaanderen zo goed liep. Ah, Ja. En nog steeds eigenlijk. Ja. Hè? Want dan praat ik dus over een termijn van 28 jaar geleden. zo. Ja, En op een gegeven moment heb je een kleuterschool gekocht, heb ik begrepen? ja Er zijn mooie foto's de van. kunsten hier in de gemeente Sluis zaten altijd in een pand. Dat heette Den Hoekzak. Heel veel mensen weten dat denk ik nog wel. En het was eigenlijk een heel mooi centrum met dans, beeldende vorming, muziek, de bibliotheek, het arbeidsbureau. Alles zat daar in één. Eigenlijk zou je zeggen, dat is iedereen zijn droom. Maar die droom is hier in Oostburg om zeep geholpen, want dat gebouw staat er niet meer gewoon. Dus toen werd mij gezegd, ja, de dansafdeling en de hele afdeling kunsteducatie West-Zeeuws-Vlaanderen, dat gaat weg. En dat betekende dat ik dus leerlingen die al vanaf dag 1 bij mij dansen, vaarwel moest zeggen van ja, sorry, het houdt hier op. Ja. En ik moet ander werk gaan zoeken en jullie kunnen niet meer dansen hier. Dus mijn man en ik had 2 jonge kinderen toen en ik zijn toen hier gaan kijken naar een oude kleuterschool. En daar is een hele leuke foto van vroeger. En iedereen hier uit de streek zal deze foto zich herinneren. Dit is, ja, ik denk toen het pand er net stond. Het pand is gebouwd na de oorlog in 1951. En hoe heette deze kleuterschool? dat weet ik niet. Gewoon de kleuterschool. Oh, de kleuterschool, Volgens mij was er maar 1 ook. Oké. Ja. En die heb je toen gekocht en toen zijn jullie Die hebben wij gekocht, maar dat was nog wel een uitdagingje. Want de volgende foto, kijk, zo zag dat eruit. En welk jaar spreken we nu? Dit is in 2014. Ah ja. Toen kreeg ik op een vrijdagmiddag van de makelaar een sleutel van ga maar even kijken. Toen was ik net klaar met lesgeven hier. Of dat de sleutel past, dan kunnen jullie het weekend, kan je samen even met je man gaan kijken. Dus ik ben naar dat oude gebouw gelopen en heb heel even de sleutel in het slot. Ja, hij gaat open, gauw dicht, want ik durfde niet naar binnen.
Ik dacht, nou nee, dit gaat Dat hem gaat niet worden. Ja. Toch, Toch gedaan, ja. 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 Mijn man is timmerman en heeft een eigen timmer- en onderhoudsbedrijf. Ja. En die dacht, nou, daar kunnen we wel wat mee. En ja, die kleuterschool is voor van alles en nog wat gebruikt. Als jeugdsoos. Ja, de zo buitenkant? zag die eruit aan de achterkant. Helemaal overwoekerd. Helemaal overwoekerd. Ja. En ja, dan moesten we als het kasteel van Doornroosje moesten we daar gaan ontmantelen. En op het dak staat mijn man dus, want wij hebben dus zelf alles met eigen handen gedaan. Want wij hadden nauwelijks budget daarvoor. Dus... Want als je zegt bij de bank, jongens, ik ga een balletschool beginnen, dan kijken ze je aan en zeggen ze, mevrouw, droom lekker verder. Ja, maar dat geen hypotheek. Nee. Dus, maar dus uiteindelijk is het hier verboden toegang. Verboden toegang. Toen maar nu komt het, denk ik. Driftig aan het verbouwen. Kijk, nu wanneer was dat? Er. Dit is een foto in 2016. Oh, ja. In 2015 hebben wij hem officieel geopend. Okay. En toen was het nog niet klaar. En we zijn nou eigenlijk nog niet klaar. Want die crisis heeft ons natuurlijk ook wel een... Ja. Daar komen we straks op terug. Ja. Maar Henk Wenselen, die heeft heel mooie filmpjes gemaakt. Ja. Zullen we daar eens even naar gaan kijken? Ja, een stukje les bij ons binnen in onze mooie balletzaal. En dan zorg je, Geertje, dat je alles gewoon helemaal netjes recht naar voren, dat je niet stiekem naar je been toe draait. Ja? Shanti. Zo of zo? Eroverheen mag. Zo. Ja, want wat ik wil met die oefening, wat de bedoeling is, dus maak hem eens, doe eerst eens een gewone tandem. Daar, dus hier moet hij zijn. Nu zet je hem neer en duw hem eroverheen. En dan wil ik dat die spits dit doet. Wat? Voel je? Ja. En als jij duwt, dan duwt die spits terug en die duwt in het holletje van je voet. Yes. Taanduw. Duw. Taanduw. Sluit. Taanduw. Duw. Taanduw. En dan goed op je grote teen, hè, Shanti? Taanduw. Duw. Dus niet op je kleine teen, maar op je grote teen. Neer. Taanduw. Doe maar, Rosalie. Nog een keer. En taanduw. Duw. Daarheen. Voel je het? Sorry, Rosalie. Nee, ja. Hier. Dus niet op je kleine teen, maar op je grote teen. Taanduw. Duw. Beter. En taanduw. Duw. Nou Anita, je Ja, ziet twee leuk, dingen hè? eigenlijk. Ja, hè? leuk, hè? Dat die dames er zoveel plezier in hebben. Ja, en dat jij gewoon ja, als passie door je knieën gaat om... Omdat net, hè, weet je, dansen is, en dat is Kun je even ook... een schoentje erbij pakken? Dansen is ook wat zij aan hadden, dat zijn spitsen, die zijn vrij hard. En daarmee kun je dus zo prachtig mooi op je tenen staan. Ja. En, maar dat is echt wel een techniek waarvoor je heel wat jaren gewoon een basistraining moet hebben, voordat je hier uiteindelijk aan toe bent. En dan begin je weer bij nul, want dan is dat gewoon het hele dansen, ga je dan alles op de toppen van je tenen doen. Dus dansen is eigenlijk toch wel een discipline. En dat wil ik ook eigenlijk in de balletschool iedereen meegeven. In de loop der jaren hebben er honderden kinderen bij mij gedanst. En wat ik iedereen mee wil geven, niet iedereen hoeft bij mij een prima ballerina te worden. En niet iedereen hoeft zoals ik een dansopleiding te gaan volgen. Want dat zijn pittige opleidingen gewoon. Ja. En het werk daarna is gewoon killing. Want je wordt niet zomaar aangenomen daarna. Maar net als bij alle sportopleidingen moet je eigenlijk een topper zijn. Het is een topsport gewoon. Ja. Maar wat ik iedereen wil meegeven is, bij mij kom je een uur in de week of 2 uur of 3 uur waar je voor kiest. Maar als je binnenkomt, dan kom je en dan ga je keihard werken. Zo hard als je kunt en het liefst nog ietsie meer. En dan bereik je uiteindelijk dat je mooi en goed kunt dansen. En dat je lichaam goed in conditie komt. Dat je blessurevrij en tot je 188ste door kunt dansen. Dus Jan, voor jou is ook nog een carrière weggelegd. Ja, ook. Je kan, totdat je niet meer kunt eigenlijk, tot de laatste dag, kan iedereen gewoon nog blijven dansen. Ja. Op een verantwoorde manier. Maar dan moet je wel gewoon aan de bak. Ja. En dan weten de meiden die bij mij dansen en jongens, want gelukkig hebben we ook wat jongens,
Niet zoveel, jammer genoeg. Maar iedereen weet dat ook. Van als ik er ben, oké, dan moet ik ook mijn best doen. En dat is wel leuk, want hard werken, daar heb je leven lang, als je dat kunt, heb je je leven lang plezier van. Ja. Want wat voor werk je ook gaat doen, ze willen toch iemand die er hard voor gaat. Ja. Willen ze liever als iemand die zegt van nou, doe het een beetje rustig aan vandaag. Dus alleen al bij solliciteren. Hè? Daarom. Ik heb een aantal interviews gedaan in het verleden. Ja. En dan, wat voor sport heb je gedaan, wat voor hobby Ja. en Ja. lichaam, Ja. heb je doorzettingsvermogen. Het is een En discipline discipline. die je krijgt. En Ja. dan de kroon op het werk natuurlijk, van jou, maar ook van je leerlingen is. Dat er zijn nou- de voorstellingen. Voorstellingen. Ja. Zullen we weer eens gaan Ja, kijken? leuk. Ja. Zal ik nog wel? Bijna klaar. Dan hè? Ja, Nou, ik leuk. zie al, het is, Ja. het is ook een heel familiegebeuren, Ja. hè? Want ik zag Ja. daar een moeder, Ja. die zag ik mee helpen sminken, Ja. voor het Ja. eten enzovoorts Ja. enzovoorts. Je bent echt afhankelijk en dat is echt wel heel waardevol van alle vrijwilligers die mee willen werken. Want een voorstelling organiseren, dat mensen denken altijd dat je daaraan verdient. Maar dat is niet zo, want je hebt gewoon een budget nodig op z'n minst van €10.000. En daar hoop je wat van terug te verdienen. Dus alle vrijwilligers om je heen zijn dan gewoon ontzettend belangrijk. Mensen die mede kostuums maken, want voor alle dansers moeten kostuums gemaakt worden. Die achter de schermen helpen met sminken en noem maar op. En dan is zo'n voorstelling echt wel een feest. Gewoon 200 kinderen en jongeren en volwassenen hier in het Ledeltheater backstage. En dan gewoon een aantal uitverkochte zalen gewoon. Ja, hoe mooier wil je het hebben gewoon. Hè? Ja, maar dat is toch gewoon passie met een roeping wat Ja, gewoon door moet gaan, ja, blijven ja, gaan. Hè? absoluut. Zullen we nog eens absoluut. naar het volgende filmpje kijken? Ja. That alright, yeah. Give my gun away when it's a load. Is that alright? Becomes the rose. Ja, Nou, mooi. dat is toepasselijk met die Ja. schelpen, Ja. voor Zeeland natuurlijk. Ja, Maar die ja. choreografie, verzin jij die Die zelf? maak ik zelf. Ik Zo. maak het verhaal, ik maak de choreografie zelf, de muziek, eigenlijk alles. Ja. Ja. En daarna, als ik klaar ben met dat maken, dan poets ik net zo vlot de balletzaal en de wc en alles wat erbij hoort. Ja, geweldig hè? Ja. Het laatste meisje wat je zag Ja. in het filmpje, die staat op de poster achter mij. Oh ja, En dat is Eline. En hier in Zeeuws-Vlaanderen, dat hebben alle balletscholen in Zeeuws-Vlaanderen, dan gaan de meisjes studeren. En die zijn dan even weg uit de streek. Maar vaak komen ze toch nog heel graag terug. En de meesten blijven ook gewoon dansen. Hè. Ja. Die gaan in het land ook verder met dansen. en weet je wat er Ja. straks gaat gebeuren? Dat leerlingen die jij gehad hebt, daar de kinderen weer van... Ja, maar die komen al hoor. Die komen ja, al? Ja. Vertel. Ja, ik heb al kinderen waarvan de mama's bij mij hebben gedanst.
Ja. De oma's nog niet, hè? De oma's, ja, de oma's dansen ook mee, maar niet zo die generatie. Nee, dan moet ik nog iets Nee. ouder worden, denk ik. Nee, maar Ja. als ze nou willen, ja, vooral in coronatijd is het nou natuurlijk heel moeilijk. Maar als ze zich aan willen melden, hoe kunnen ze dat doen? Je kunt mij vinden als je balletschool Anita Bekers intoetst. Dan kom je eigenlijk heel snel op mijn website, kun je mij een mail sturen. En dan nodig ik je uit voor een gratis proefles. Oh ja. En iedereen kan leren dansen, op welke leeftijd dan ook. Vanaf 4 jaar begin je bij mij. En dan heb ik een doorlopende leerlijn totdat je 188 bent. Ja, mag ik dan ook een keer een proefles bijwonen? Absoluut, heel graag. Ja. En waar kunnen Ja. ze precies de dingen vinden? Ik zie hier allerlei flyers liggen. Ja, dit zijn allemaal oude programmaboekjes. En dat is een beetje om aan te geven hoe lang wij dit hier al doen. Dit is het boekje uit 2001, de voorstelling. En er is zelfs nog een voorstelling eerder die ik hier heb gemaakt. En dat was in 1998. Hebben we daar ook een filmpje van? Nee, dat is allemaal videoband. Hè. Oh, Zo lang is het natuurlijk, al ja. geleden. Dat is wel eens een keer dat een is idee. niet met digitaal, hè? Ja. Om die videobanden te digitaliseren. Ja. Dat is ook misschien een Ja. idee. Ja. Zijn er nog meer filmpjes die we beschikbaar hebben? Ik dacht het niet, hè? Nee. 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 Nou, even over coronatijd, want Ja. daar wil ik het toch even met jou over hebben. Ja. Hoe heb jij dat ervaren? En Ja, dat is pittig gewoon, hè? Want in maart gingen we ineens dicht. maart 2020 dicht, ja? Ja. En toen ben ik heel snel begonnen met online lessen. En op een YouTube-kanaal wat besloten is, wat alleen voor de balletschoolleerlingen, en die krijgen dan filmpjes en kunnen dan meedansen. Ook met live danslessen. En daarna zijn we heel snel buiten aan de slag gegaan. Maar ja, laten we wel wezen, dans is toch echt geen buitensport natuurlijk. nee, Dus dan hadden we een groot kantoortapijt, barren naar buiten, slecht weer, gauw weer met z'n allen naar binnen. Dus dat was verreweg van ideaal. Ja. En toen kwam de tweede lockdown en moesten we weer dicht. Ja. Ja, en hoe lang ga je dat volhouden? Dat is de vraag. Hè? Maar dat is voor alle bedrijven zo. Ja. Hoe lang ga je dat volhouden? Ja. Wel hebben wij heel snel in de zomer, dacht ik van ja, dit virus is er nu. Maar ik wil de mensen geen negatieve hoop geven. Maar er komt straks weer een ander virus. Ja. En hoe dan verder? Dus wij hebben gezocht en wij hebben ionisatoren in onze balletzaal hangen. En in de kleedruimtes. En ionisatie, die doden dus virussen, bacteriën, schimmels, allerlei vieze dingen in de lucht die je nooit ziet. En met grote HEPA-filters worden die afgezogen. En dus wij hebben eigenlijk gewoon een veilige plek met de nodige afstand, waar wij gewoon kunnen dansen samen. Maar ja, de regels hebben het nu voor het grotendeel voor het zeggen. Ja. En is de regel alles dicht, dan is alles dicht. Ja. En dat is best jammer, want ik denk dat er meer ondernemers zijn die van dit soort goede ideeën hebben, waar wij straks toch echt de toekomst mee verder zullen moeten. Ja. Want dit is zomaar niet over. Nee, wat mij wel opvalt, hè, dus de gevolgen, die worden allemaal goed in de media. Ja. Maar om de oorzaak, of tenminste een middel te promoten, daar hoor je bijna niks over. Nee, is jammer. Ja. Er zijn er toch meer die dat proberen hoor. Maar en het is wetenschappelijk bewezen. Ja, absoluut. Dat die, dus eigenlijk... Maar eigenlijk weet je wat het is? Er zijn in Nederland gaat ten onder aan zijn eigen regels. In dans probeer je alsmaar de regels te doorbreken. Op je tenen dansen, wie had dat nou ooit gedacht dat dat kon? Ja, dat kan. Heel hoog sprongen maken, wie had dat nou gedacht dat dat kon? Ja, dat kan. He, dus alle regels ga je doorbreken. Dus ik ben zelf ook iemand van ga nou eens kijken hoe je de regels kunt doorbreken. Gewoon hard werken, boerenverstand gebruiken. Boerenverstand, dacht ik, dat moeten mensen toch nog hebben. Maar dat is niet zo. De regels bepalen nu en iedereen is bang, logisch. En iedereen volgt de regels op. Maar als ik al jaren met blauwe blokken speel en iedereen weet dat dat blauwe blokken zijn en er komt dan ineens iemand die zegt nee, die blokken zijn paars. En iedereen gelooft ze zijn paars. Ja. Maar ik heb dat niet. Nee. Dus ja, ik ook niet. Vul maar in wat ik hiermee bedoel. Ja. Maar ik hoop dus echt dat wij terug kunnen, en daar hoop ik echt van harte, naar een
propvolle kleedkamer, een bomvol theater, met z'n allen dicht bij elkaar op het podium. Dansen is toch contact maken en dat gewoon weer kan. Want mensen hebben dat nodig, ja. Dat is gebleken. Alle digitale gedoe, mensen hebben echt gezegd tegen mij na de eerste lockdown, het is fijn dat we digitaal thuis alleen kunnen dansen, maar wat maakt het zo bijzonder? Het samen met elkaar. Zullen we het daarbij laten? Prima. Dankjewel. Nou, beste kijkers, dit was echt uit het hart en de boerenverstand gebruiken. Ik heb ontzettend veel opgestoken en dank u wel voor het kijken. Nou, Anita, geweldig.